Nog één whisky sodaatje voor mevrouw, alsjeblieft. Zeg, lieverd, wat is er nou? Moet je huilen om een whisky soda? Als ik nou een ui voor je schil, word je dan dronken? Nee. Neem me niet kwalijk. Elke keer als ik een whisky soda zie, dan moet ik aan mijn man denken. Hoe lijkt je man op een whisky soda? Hé, Gees. Zeg, wat hebben ze met hem gedaan? Hebben ze hem opgedronken? Nee, hij lijkt er niet op. Hij drinkt er zoveel. Dat is het probleem. Nou, lieve schat, ik wil niet veel zeggen, maar jij weet er zelf anders ook raad mee, hè? Dit is alweer jouw 12e. Dat is heel wat anders. Oh, dat is heel wat anders. Nou, kom nou je 13e erin. Alsjeblieft. Dirk, waarom maak je het leven zo moeilijk? Lieve schat, moet je me nou toch eens vertellen. Hoe kan jij nou je man verwijten dat hij zoveel drinkt... terwijl je zelf de een naar de ander weg consumeert? Dat is ontzuip, moet je zelf weten. Maar waarom doet hij dat dan niet thuis? De gelegenheden waar hij vertoeft. De meest ordinaire nachtclubs. En wat is dit hier dan, een parkeergarage? Jij begrijpt mij niet. Nee, ik begrijp je niet. Ik vind het helemaal niet erg dat hij naar zo'n nachtclub gaat. Maar mijn Dirk gaat zich altijd eerst helemaal verkleden. Als vrouw. Nou zeg, je meent het. Niet van echt te onderscheiden. Uren zit hij voor zijn spiegel. Te mijmeren over zijn vrouw zijn. Tussen zijn make-up spulletjes. De foto's van al zijn heldinnen. Simone Signoret, Catherine de Neuf, Romy Schneider, Adelheid Rozen. En langzamerhand voltrekt zich dan de volledige metamorfose tot vrouw. De perverseling. Ach, doe niet zo raar, dan ben je toch geen perverseling? Zou je denken? Ja, natuurlijk zou ik dat denken. Mannen die zich als vrouw verkleden vind ik vaak de liefste en gevoeligste mensen die ik ken. En ik heb ze hier graag aan mijn bar. Dat maakt mijn nacht een stuk gezelliger, weet je dat? Meen je dat echt? Ja, natuurlijk meen ik dat echt. Nou, wil jij nog een lekker whisky sodaatje van mij, Dirkie? Ik heet Maya. Oh ja, natuurlijk. Maya. Nou, doe. Nog eentje dan, voor de break. Gek, hè? Ik hoef ineens niet meer te huilen. Alsjeblieft, Oliver. Proost.